Op zondag 7 juli organiseert Adwelte Music Rock School Venray 2019. Deze middag zorgen Do We Fit In, That's It, Soul, We Are The Message en Vegas Baby voor muzikaal vertier. Dit jaar vindt de Kunstvladder plaats op zondag 14 juli van 11 tot 5 uur in Hartje Venray op het Schouwburg en Henseniusplein. Dat is kunstmarkt waar kunstenaars allerlei vormen van kunst vertonen in hun marktkramen. Zij verkopen die kunst, zij demonstreren ook hoe ze die maken. En ze willen dan heel graag hun passie delen over hoe dat allemaal in zijn werk gaat. We hebben glaskunst, keramiek, we hebben schilderkunst natuurlijk. Maar ook hele andere onbekendere vormen, grafische kunst, papierkunst, mozaïek, textielvormen en van alles. Het is heel divers. De bezoekers kunnen allerlei vormen van kunst zien, maar er is ook andere entertainment die dag. We hebben hele leuke muziek, hele vrolijke en verrassende muziek van Luc Lenders. We hebben een dansschool die komt demonstreren. Kinderen kunnen zich gratis laten sminken bij ons. En als mensen dan moe zijn van alle leuke entertainment en de kunst die ze hebben gezien, dan kunnen ze uitrusten op de terrassen rondom bij de horeca. Er zijn ook workshops voor degenen die dat leuk vinden. Dus er is voor iedereen wat, voor het hele gezin en voor de kunstliefhebber. Dus kom op 14 juli naar de kunstmarkt op het Hensenius en Schouwburgplein. Aan de kunstmarkt zullen ongeveer 80 kunstenaars deelnemen die in marktkramen hun kunst presenteren, demonstreren en verkopen. Op zaterdag 13 juli kun je in de Witte Hoeve komen genieten van heerlijke countrymuziek. Gewoon lekker luisteren of dansen of linedansen, alles kan. Voor een try-out komen TT en de Spurs naar Venray. Ze spelen nummers van onder andere de Eagles, Vince Gill, Lori Morgan, Emmylou Harris en Ilse de Lange. Zondag 7 juli kun je genieten van de middag met de viool als hoofdthema. Dirigent Sander Hendricks zal vertellen over het bouwen van de viool en daarna zal hij in samenwerking met Mariska Rijk en strijkersensemble Poco a Poco mooie klanken van 2 altviolen laten horen.